wel fijn. Misschien maar deze man wat vrije. Deze meisje, deze man. Hallo, mag ik je wat vrije, meneer? Ja, wees wel, ja, wees wel. Hoe gaat het met jou? Ja, best. Heel best. Ja, precies. Johan, Mooi waar, hè, Joet? ja, het is prachtig waar, toch? Ja, vind je wel. Ja. Wat een mooie toeval, hè? Maar mag ik je ook complimenteren met jouw mooie kleren? Ja, nou, dankjewel. Ik wist zelf van, ik wist zo uit bed bij roegelen, dus ik denk, ja, nou ja, ik zou eerst even een pudding doen en toen weer tegen we te woorden. Dus ja, voor het wieden het alweer. Zo snel je het niet, hè? Maar je sliep in deze kleren? Nee, ik lucht net, ja, nee. Ik had een pyjama. Ja, maar Australië, ik kent van vroeger nog wel, hè? Van de gabbertijd. Ja, hè? Ja, beetje wel, ja. Maar ben je dan nog een gabber of ben je ook een gabber? Ik probeer het een beetje levend te houden, van zichtbaar en op een zichtbare manier. Maar of het echt wel, dat weet ik niet. Dat is nog geen grote vraag. Voor mij wel. Ik hoop het wel. Ja. Ja, hoe zou het stil wezen, hè? Ja. Dan luister ik naar hardcore muziek. Jawel, ja. Het liefst eigenlijk naar hardcore muziek, ja. Welke dan? Wat voor hardcore muziek? De betierde richting, zeg maar. Dus de early hardcore, ja. Ja, mooi, het zei je, de Frieske, de betierde. Ja. Early noemen ze dat zo wel, toch? Ja. Ik hou van early hardcore, ja. Kijk, ik zeg klinken van, hou je misschien van hardcore betierd in de maand hier? Ja, ik ken allebei, hè. Dat is het leuke met Fries, dan kun je dingen meerdere dingen... Ik heb vroeger gewoon Thunderdome CD, Thunderdome 21. Oké, die bestelzaam. Haal je die nog? Nee, ik kan het niet meer. Nee, hè, dat is jammer, want al die... Ik denk dat mijn compagnon nog wel had, hier hetzelfde. Oh, gelukkig maar. Als er maar een goede compagnon is, dat is wel belangrijk. Ja, want dat is zeldzaam, hè, dat Thunderdome goed. Ja, Het wordt niet meer makkelijk. Dus eigenlijk elke iets, een cd of een trui of een t-shirt of zo, dat is zeldzaam. En Jo had er wel belang bij. Ja, altijd wel, ja. Als het als vier komt. Maar ja, dan moet het eerst vier komen, hè. Of nee, ja. Waar kom je uit, vreeg je mij? Ik kom uit Hongarije, maar ik ben hier al een stuk iets langer dan 12 jaar in Nederland. Nou ja, en het had een hele tijd in Dochem dan woord wennen de familiehereniging die komt later nog ergens op een goed moment. Ja, ik denk dat het accent, ik denk dat het is inderdaad meer wat woordskachtig. Ja. Je komt uit Hongarije, joh, hij kan Fries geleerd en je praat gewoon woordfries. Ja. Dat is toch geniaal? Al jarenlang steeds meer, ja. Dus ja. Wie het een regentaal voor jou om te leren, het Fries? Nee, valt daar. Ik denk dat het af sinds mijn treden in die richting. Dus ja, nee, valt wat daar. Daar ben ik wel echt mee opgegroeid. En toen als finishing touch ik nog Fries geleerd op school. Dus ja, best nou toch? Wel? Ja, best nou toch? Ja. Best genoeg, ja. Je zegt eigenlijk best genoeg, beter dan geweldig, ja. Je bent nog gever dan ik ben. Ja, hè? Ja. Nou, je klinkt echt wel aardig Fries. Ja, klinkt goed, ja. Klinkt goed. Ja. Dus ja. BG. Wat zit... Ja. Best genoeg,